Paul de schuld geven. Ah. Ik loop al bijna zo zoekend te kijken van waar is hij, maar het ligt aan mij dan deze reis. Het buigen van de wind, het buigen van de bliksem is aanzienlijk duurder, maar het buigen van de wind door Jan Wagenaar en iemand die ik altijd heel graag hoor, Tine van Wijk. Net mooi, hè? Staat hij zo goed, ja? Ja, zo keurig. En dan moet ik ook nog een dingetje kunnen zien. Met de wind mee of met de wind tegen is voor mij ja zeggen tegen dat wat zich aandient. En dat kan ook tegenwind zijn en dat is niet hetzelfde als tegenwerken tegen de wind. Dus ja zeggen is spannend, zou ik maar zeggen. Ja zeggen tegen dat wat ons pad kruist. Ik voel me een surfer of een zeiler. Die laveert van de ene naar de andere kant, van bakboord naar stuurboord en weer terug tegen de wind in. En met de wind mee, op en neer op de golven. Zit het mee of zit het tegen? Werk ik mee of werk ik tegen? Hier in de ruime zee van het Polanentheater kom ik tot leven. Net als een zeilboot waarvan de trossen zijn losgegooid om het ruime op te kiezen. Heerlijk, ik laveer. Ik dans op de golven, ik voel het ritme van mijn lijf. Ik dans het leven en voel hoe het leven mij opneemt in de grote dans. Waar wij alle ja of nee tegen kunnen zeggen. Ja, ik doe mee. Nee, laat mij maar even zitten en bijkomen van de beslommering. Ja, ik heb zin als ik mag bewegen, mag dansen. Als ik de ruimte heb om te zijn wie ik ben. Ja, mag ik en wil ik zeggen. Want ik ben meer dan mijn wil. Ik ben ook liefde. Die al jaren sluimert in mijn onderstroom. Soms even de kop opsteekt en uit de aarde komt als een plantje. Toch, was het wel te zeggen, nochtans. Als het te koud blijkt op aarde, sluit het plantje van de liefde zich en wacht op betere tijden. Het volgende gaat over ja zeggen tegen de elders dichters. En dat was in Lola Luid. Onze Ronald was daar nog bij. En wat ik deed, is om, terwijl luisterde, maakte ik een soort klankbeeld. Een soort tekening die je kunt zien als ik straks klaar ben, als je het wilt. Elders dichters in Lola Luid. Ik zit in de koelte van de tuin, verwacht geen complicaties, want zelf ga ik niet optreden. Vandaag ben ik toeschouwer en ook toehoorder. Het is een kwestie van oefenen. Door te schouwen en te horen gebeurt er ook iets met mij. Het gaat om aanwezig zijn, opdat de ander zich gehoord voelt. Als ik zelf optreed, ben ik meer bezig met mezelf horen. En met gehoord willen worden. Wie weet, niet geschoten is altijd mis. In het doen wordt het weten voelbaar. En de laatste gaat over Eiburg, waar het nogal winderig kan zijn. Maar dit is op een, geschreven op een hele warme dag. Toen ik op de boulevard, de Eiburg boulevard, op een hele lange rode bank zat. En keek naar het IJmeer en de bootjes en de vogels. En de niet-wind voelde eigenlijk. Ik zat daar gewoon met te zijn. Eiburg boulevard, zicht op de mussenkolonie. Zit met de zon op mijn rug. Kan niet te lang meer duren, want te warm. Jammer, er is geen schaduw alleen onder de bank. Waar mijn uitlaathondje Lucky ligt bij te komen. Ik zou hier uren kunnen zitten, gelukkig te zijn. Kijkend naar de mussen die proberen op de bramentakjes. Die poseren op de bramentakjes.
vliegtuig over, dat de rust verstoort. Ik zie twee zwanen zonder jongen, die er wel zijn, ergens. Misschien met andere ouders. Ik ruik het water, drink de kleuren in. Luister naar de rust, die is weergekeerd. Zie een wit vlindertje. Hoor een vogel chilpen. De mussen zitten nu allemaal op de stoep. Behalve een paar uitzonderingen die nog op de takjes zitten. De anderen vormen een clan die samen besluiten waar ze willen zijn. Ik hoor zandzagers, zie een zeilboot. Zie ook een kraan, ze gaan hier toch niet bouwen. Hopelijk alleen zand halen. Ik kijk naar de rode ellenlange stalen bank waar ik alleen maar samen met de mussen op zit. Hier of ergens anders aan de waterkant zitten maakt deel uit van een droom. Zijn zonder me een seconde te vervelen. Dank jullie wel.